Willy en Bart worden dat met het liedje 2001. En ik ben stik jaloers, dames en heren, want ik zie ze daar in mijn uitgeuk zitten. En ze hebben allebei een glaas bier in je. Proost, heren. Met niks. Moet er volgende keer beter regelen hier bij Aleid. Voor de wieveelste keer stond je al in de halve finale van de LVK. Sinds dat we meedoen, en we doen sinds 2015 mee. En wij hebben voor iedere keer de halve finale mogen bereiken. Dat is, dat is best wel goed zo. Het volgende stapje is eventueel de finale. Dat zou nog veel chiquer zijn natuurlijk voor u, maar... Ja, daar hebben we 2 keer mogen metmaken. Hè? Bij ons debuut in 2015, daar weet nog iedereen alles van. Ja, ik ga daar ook niks over vragen. Ja, nee, dat doe ik al zelf. Ja? Nee, 2014 hebben we voor de finale gehad mogen holen. Ja, in onze eigen stad met Maak de V hebben we ook de finale mogen holen in het MAC. Het is natuurlijk heel super als we de tweede finale mogen holen. Ja, het zou het zijn, hè. Stel je voor. Ik kan er niks over zeggen. Het stemmen is al gebeurd, dus we kunnen het niet meer beïnvloeden op deze manier. Maar we kennen wel naar uw clip zo meteen. Ik denk dat je heel veel plezier hebt gehad met het bedenken en ook met het benaderen van alle mensen die in uw clip zitten. Klopt dat? Ja, vooral het opnemen was wel leuk. We hebben dat in een mancave gedaan, helemaal corona-proof. Bij iemand in de achtertuin, die zwaar eigenlijk in de achtertuin en Meers hebben we dat mooi kunnen opnemen. Ja. En samen met de cameraman hebben we er het mooiste van proberen te maken. En ja, dan hebben ze toch wel heel veel plezier. En normaal zien we met heel veel leuk, we doen het met z'n tweeën. Ja, en het andere gedeelte is opgenomen de muziekgieterij. Met de schoolkinderen. Ik ben onderwijzer en de kinderen van mijn klas, een aantal van die kinderen, hebben dus dat TikTok-dance gedaan. Ja, dat was ook super geweldig om te maken doen. Dus, en de Luitoes hebben TikTok-filmpjes gemaakt, die we ingeschikt, ook in de clip geduid. Ja, het is echt goed feest. Kan je toen in ene zin uitleggen voor de iets oudere kijkers? Ja? Ik ben ook al 54. Wat een TikTok-filmpje is, want ik heb echt geen flauw idee. Ik heb geen TikTok. TikTok, daar kunnen ze of 15 of 30 seconden lang een dance doen. En Dex is dat gewoon op een moment van een stuk van een liedje. En kort en krachtig. En dat vooral zichzelf terug in beeld zien. En dat is eigenlijk ook ons liedje vergeet. Carnaval anno 2021 is vooral online. Wie het nu ook zien aan doen. En dan kunnen ze elkaar toch heel leuk amuseren met pijltje erbij, dansje erbij. En dan vooral naar elkaar loeren, zappen. Dat is eigenlijk de achterliggende gedachte ook van het nummer van ons. Ja, Nick en Patrick die gewoon nog laten zien wie Carnaval 2021 eruit kent gewoon zien. Het is niet anders, dames en heren. Het is corona, we moeten er het beste van maken. Maar het heeft in ieder geval een prachtig clipje opgeleverd over hoe we er gaan kijken. Let ook op het playback. Ik heb het echt nog nooit zo strak gezien. Springen van geluk, liedje nummer 8. Patrick van de Weijer en Nick van